haasten. Wel doorgaan met het haasten. Goed. Hoeken, afstoten, index. Niet, waar is het niet? Goed zo. Kom op Leo. Nog een minuut. Ga door. Neem ook af en toe rust. Kijken, draaien. Ik kan harder. Nu Leo, nu. Hard. Juist, dat is het. Opstaan, afstoot. Goed. Harder nu lopen. Kan harder lopen. Kan harder. Kom. Kom Leo. Kom Leo. Leo gaat zo'n sprintje maken, hè. Kom op Leonie! Jimmy Uitspoel, Mark van Zaal. Ga door Leo! Leonie, kom op dan!